De baan in Noordlaren leidt er mooi bij. Nee, weer een flinke nachtroost kan het marathonpeloton los op de 333 meter lange baan. Als eerste binnen te Fralje mijn wedstrijd door 80 rondes. En dan breekt het peloton alweer. Ja, bij deze marathon gaat er een groep van 8 vrouwen op avontuur. In die groep onder andere Elma de Vries van de Houlen, Lisa van der Geest en grutte favoriet Irene Schouten. Ze zijn erbij. De eerste natuurijsmarathon editie 2017 de aansluiting maken. Joepie! De 8 vrouwen houden haar ronde voorsprong en mij het uitmeidje in een eindsprint. Elma de Vries gaat van 4 on en leidt op kop bij het ingaan van de laatste ronde. Schouten slaagt het zo net. Ja, de Hanneby doet Elma de Vries. Verspeelt helemaal haar podiumplakje, denk ik. Iedereen de Schouten waait het heel wied uit. En dan denk ik dat ze dat net wint. En dat het Lisa van der Geest, die wint hier de nummer 8. Lisa van der Geest wint dus voor Emma Engbers en Irene Schouten. Beste Friesinne is Elma de Vries op het 5e plak. Ja, dus een one-up van iemand die dan binnendoor wil waar gewoon geen ruimte is. Ja, dan krijg je duw en dan verlies je die 3e plek. Jammer. Dan de wedstrijd bij de Malje. Zij rieden uit 124 ronden en hij verrint de wedstrijd hetzelfde als bij de vrouwen. Er wordt een heel soort bezocht, maar geen enkel rieder blootvoort. Als de marathon jouw wij is, ontstaat er een kopgroep van 9 man en zij krijgen wel de romte van het peloton. Chris Benariens dus. Danny Stam, Bart en Bob de Vries. Niels Missu. Sjoerd den Hertog, Robert Post, Ingmar Berga en Simon Schouten. Dat zijn dus de jongen kaprenners. Dit een mooi gotje hebben we het peloton. Het is een hele baan. De ploeg van Jillert Anema had met Bob de Vries van de Houlen en Simon Schouten dan 2 man in de kopgroep. Dan moet het gaspedaal erin en dan Jorrit gauw waarom vallen om dan die kopgroep rond te rijden. En dat joggen we hier. Jorrit Bersma, de meer weeromzakje uit het peloton, wacht het op de kopgroep en sleurt ze naar een ronde voorsprong. Is het erbij? Ja, de ontsluiting is maken. En met die voorsprong mag je dan de Jochen sprinten van de oerwinning. Bij het ingaan van de laatste ronde is het Niels Messu op kop. De Michien 38 nog altijd onder leiding. En dan is het Robert Post, Simon Schouten komt de bocht uit, doet het goed. Ja, ik denk dat ze die net weer ompakken. Simon Schouten, van Robert Post. Ja, klopt helemaal. Simon Schouten wint dus in Noordlaren. Van B-rieder Robert Post en Sjoerd den Hertog.